Ja, Maar kom goed. maar bij mij oefenen. Ja, dat is, dan kom ik bij de werken en dat leren. En Ja. misschien ga ik me in de tussentijd ook nog een meisje zoeken. Weet je. Ja, dat zou heel fijn zijn. Weet je, als ze dat hebt, dan wordt ze gaat rustiger en gaat bezadigder. En ja, dan, ik denk dat ze dan misschien toch meer kans hebt om... Ja, dat is goed. Dan ga ik erin zoeken. Gaat inspiratie, Ja. ja. En hoe zoek ze dat bij Dat is je? ganz eenvoudig op vandaag. Ja. Dat doe je gewoon op Tinder. Kijk maar eens met. Och, daar zijn ze al. Oh, wat leuk. Oh, dat je er bent. Oh, wat leuk. Hé, Dave, wat kunst u doen? Wat de onder dicht. Dat is alleen voor meisjes. Wat leuk dat je er ziet. Ja. Zeg, hier is ze. Ja, wel weer druk vandaag op het werk. Ja, we kunnen nu niet meer over waar ik Ja, heb een psychologie, weekend. Angelique. Zeg, Denise, Psychologie, ja. wie is het eigenlijk met een nieuwe vriend van dich? De Spaanse god, de Antonio. Antonio. Gewoon tegen man, zeg je. Oh, leuk. Oh, Dat is wel echt een heel leuk brugje, hè? ja, sorry meisjes. Volgens mij vervuilt er zich het. Ik denk dat de charme tijd op is. Ja. Maar we houden het ook alweer over. Ja, over Antonio. Nee, ik wil niet. Nee, ik wil niet. Auw! Ja, de Antonio. Ja, wie hebben vertellen? Ja, dames. Mijn Antonio. Toch gaat alles goed met met Michael, als je snapt wat ik bedoel. Zeg, die houden ze toch leren kennen via Tinder? Ja. Via Tinder? Oh, dat liep me zo akelig, ja, zo'n datingsite, hè? Oh nee, veel te rust met. Ja. Dan heb ik wel mijn Antonio leren kennen. Ja. En, dames, ik moet je het vertellen. Ik denk dat ik misschien wel de ware heb ontmoet via Tinder. En dit weekend ontmoet ik zelfs zijn ouders. Mijn ouders? Via Tinder? Nee, niet zijn ouders via Tinder. De ouders kreeg ik in de bie. Du gaat wel erg snel van stapel, zeg. Ja. Dat is niet Ja, heel, toch. ja, dat is Ja. heel zuus. Op zo'n datingsite, echt, die kerels die willen maar één ding. Nee, zeker niet. Zeker niet. Heb je toch mijn Antonio leren kennen? Ja. En Marjolein, Ja. voor eens en een keer. Moet ook wel kennen, of niet? Oh, ja, zo. Ja, oké. Marjolein, dat moet ze ook eens proberen. Ja. Ja, Nee. nou dat Goed, wil ik Maar, niet. nou, Nee. probeer eens. En Nee. is hij best een leuke vent gegund. Nee, altijd Ja, niet. dat is zo lang geleden. Je probeert Nee, gewoon. Loes, nee. Wat? Ik heb niet de telefoon. Kom. Angelique begon gewoon een profiel Ja, aanmaken. nou, probeer het, zet die. Ik ga gewoon even een Ja. profiel aanmaken. Nu moet er een foto, lachen. Ja. Hey, voilà, wat fatsoenlijk. Dan moet er het me doen. En nu moet er nog een zin. Oh ja, dan moet je het bijschrijven, je hebt wat over dich zeggen. Ja. Ze gaat wie leuke, vlotte meid, zoekt gespierde Superman. Ik wil geen gespierde Superman. Ach, je houdt schrift toch op? Ik wil wel gedaan. Ja, vul maar het in en dan kijken we eens wij gaat reageren. Hey, Randy! Wacht. Hey! Sander, wacht. Wat is er weer doen? Dat blutspel, hier ben ik klaar met. Allemaal dat spel hier. Hey, Tegenover. Ja, Ja, nu ben ik af. Oh. Leem ik die groene heks voor de vuist. Die groene hek zo altijd. Ja, maar ik heb echt heel veel tijd ingestoken. Mijn elfjes zijn echt op een hoog level. Hé, weer met zijn elfjes. Jongen. We komen speciaal voor die even gezellig langs zitten met de gamen. Ja, joh. Maar hey, wordt het nu een keer tijd voor de eigen elfjes? Ja, weet dat is chic. Wie bedoelt ze? Gewoon, hij Een bedoelt... vriendinnetje. Ja.
Oh, ja, maar je man. Ja, die kop, die was, die strik, die pot. Ik heb het geen zuiver. Ik kan gamen. Ja, dat weten we ook. Fijn. Zeg hem dat nog, zeg wat hij zei. Ja, dat gaan we doen. We gaan die Tinder aanmaken. Jij hebt in de telefoon. Dat is een chic spel. Dat is echt het verdedigen. Maar wat is dat voor spel dan? Dat is een chic spel, joh. Downloaden. Ja, maar ik ken het. Nee, jong, vertrouwen ze nu Ja, niet. zeker. We zijn niet vriend, jong. Hey, van die vriend moest het hebben. Zo, Ja. is gewoon een beetje zaad, maar maakt wel niet goed. Maar wat zit er Zo, dan? hey, Maak er ervan, leg ik het uit. Kijk, dat is een spelje. Je krijgt ze allemaal foto's van meisjes te zien. En die kan ze aan de links swipen als ze niet leuk vindt. En dan rechts als ze wel leuk vindt. Oh, oké. Hey, Zo makkelijk is dat. Sander, luister. Ik heb het chic. Hey. Jonge god met kort loontje zoek vervangen voor moeder. Alsjeblieft. Nee. We moesten een beetje proberen te verkopen. Ach, zit er goed. Nee. Wacht, rustig. Een jonge man met moderne hobby's zoekt leuke meid om het huishouden mee te delen. Wat heb ik het nu weer? En ik Hey, ook begin eens gaan te spelen. Hey, Laat alsjeblieft. gaan. Kijk, dus zo kan ze naar de mannen kijken. Oh, dat is een knapper. Ja, Zonder shirt, met sixpack. Nee, dat weet ik niet. Zorg, dat past toch niet bij me? nou, dan Nee. swipe er dan naar links, zo heb Ja. je hem afgewezen en dan krijg je een nieuwe van Ja. te zien. Kom, swipe het schat. Ja, nu bladeren ze doorheen en of wil ze direct al met de eerste de beste trouwen? Nee. Oh, nee man, ik vind dat akelig genoeg zo. Oh, Veel reus met. nee. Superleuk. Rustig, kijk nu eens te goeie. Ja. Luister. Ik like wel gaat, hè, als ik de connectie wil met zijn profiel. Ja? Connectie veel met zijn profiel. Oh, gelukkig dat ze zit. Zolang het zo doet dat hij nog wel even kan zitten. Oh, shit. Waarom heb ik gelijk? Ja, dat... Oh. Candy, shit op, man. Daar is het duurste. Kom, hè. Zo gaat het tussen zitten. Ja, hey. Nee. Ja, pas op, daar fik is die man. Fik ze het over. Wat moeten we eigenlijk hebben voor het jongen? Want ja, vergelijkingsmateriaal, dat hebben we gewoon niet, hè. Ja, eigenlijk moest je het zoeken wie zijn man. Maar ja, dat is lastig. Maar Kom, zie. ik zou het ook wel cool vinden als ze het gamen. Ga niet. Vergeet dat maar. Echte meisjes, die gamen niet. Er zijn ook vrouwen die gamen, hoor. Het zijn er Ja, toch... die drie. Ja, het zijn er vrij weinig, joh. Kom eens hier geld tikkie. Like. Wat is dat dan? Oh, die jongen gaat gewoon in een match. Ja, dat gaan we weer eens even regelen. Zeker. Oh, nu kijk, ze stuit dat hartje. Nee, dat is ook super Marjolein. Oh, dat heb ik ook gelijk. Ja, leuk. Leuk. Of Zeg, gaan nu die stuur hebben? hem gauw een app. Ja. Ja, dat ik het met hem kind afspreken. Nee, Hup, stuur jawel. maar. Stuur maar dat het per ongeluk wordt. Dat Nee, is- Weer maak sturen er hem het wel, van. Gert. Spreek het af. Even kijken, hoe gaan we? Met Marjolein. Als ze aanspreken. Nee. Donderdag, ja, donderdagavond. Prima. Donderdagavond. Ja. Nee. Zo, dat hebben we al even fijn geregeld. Oppa. Die wilde op dit. Op donderdag. Dat is Wat leuk. dat toevallig Kom jongens eens in. Kom, C-shot, zet ik in het schouw, hè. Maar- Moet ik een beetje opfrissen. Ja. Ik denk dat dit zwaar steekt. Nee, ik zet hem met die patch af, jong. Kom, we Alleen, willen nog. het jong toch kwijt of niet dan? Ja, dat klopt. En go. Kom, stang op. Zo. Geef me eens aan. Zo, dat is beter. Maar zo zijn ik niet. Jong, de hoest niks te zien, de moest vullen. Oh, sorry. Je moest wel uitkijken, hè. Ja, ik heb de bril niet op. Hebben mijn vriend me afgepakt. Oh. Ja, maar waarom heb ze dan geen bril op? Je moest toch kunnen kijken? Nou, die zagte dat ik moest veulen. Ja.
bestoed dan van die foto, bestoed dan Randy? Ja. Oh, ik ben Marjolein. Hoi Marjolein. Hoi Randy. Dan hebben we weer een date, hè? Een date. Ja. Dan zal ik dan maar... ga je voor mezelf vertellen of zo? Ja, ik ben Marjolein, hè? Hoi Marjolein. En ja, ik gewoon, zeg maar gedate, hè, via Tinder. En dat wordt eigenlijk per ongeluk. Dus toen duwde ik naar rechts. En toen had ik een match, ja. En toen moest ik van mijn vriendinnen. Moest ik hier naar dich her. Ja, maar dan ga ik maar. Wie? Ja, nou, mijn vriend, hij heeft ook op de telefoon gezet. Ja? Want ik doe niet zo dik. Ik ook niet. Dan, ja. Zal ik dat nog maar gaan vertellen? Ja, ik wil binnenkort wel hier een huis kopen. Ja. Ja, ik ben een kasteel aan het bouwen. Een kasteel? Ja, weet ze zo, met water eromheen en dolfijnen. Ja. Het zit. Ik houd wel van zwemmen. Maar het is alleen nooit af. Nee, dat is nooit. Nee. Heb je geen foto van wie het nu is, zo? Jawel. Ja? Kijk, ja, zo. Hier komt ze binnen. Hey. En... Maar dat is een computerspelje. Ja, Minecraft. Ja, maar ik wil eigenlijk een echthuis kopen. Echt met 4 muren. Ach, ja. Maar dat is real life Minecraft. Dat is nog veel cooler. Echt waar? Wil ze mij dan niet misschien een beetje helpen of zo? Ja? Mag ik dat? Ja, weet ze. Ik heb al 100 huizen gebouwd. Dus ik ken dat wel. Ja. Maar het moet wel een beetje zuiver zijn. Mam duidt dat nu. Ja, het moet wel reinheid, hè? Ja. Marjolein. Ja. Maar, Randy? Marjolein. Doe niet het fout, want ik zie het niet. Maar de Duits is niet zo verkeerd. Nee? Zal ik vertellen dat ik gisteren met Mario Kart daar, na 10 rondjes, de eerste... Nee, misschien moesten we Marjolein een kusje geven. Ja.
laatste moeten laten staan gisteravond. Inderdaad. Ik Weet voel je, me slecht. we zijn gisteren in het kader van ons uitwisselingsproject en gaan drinken bij de Nezer. Ene? Ja, nou, ik wist niet dat zoveel bier in één man koos. Verschrikkelijk. Oh, en hebben we natuurlijk dat ook weer een klein beetje samengevat. Allemaal wie de avond verlopen is. In de vorm van een paar kunstwerken hebben we weer samengemaakt. Ja, Zullen we die maar laten zien? ja. Eerst zijn we gaan feesten wie de beste. Toen hebben we gezopen wie je karrings. En toen hebben we ons gedragen wie de varkens. En worden we zo zat wie in een uur. Van al dat beer moest ik natuurlijk zeker wie een reiger. Koen, dat zit me niet meer als ze netjes wil zien. Oh ja, ik liet me even terugvallen in mijn oude patroon, sorry. Ja, En toen, hebben we geslapen wie in een os. en de Murray daarna hebben we natuurlijk allebei een kop. Wie een reethamer. Hé, dat kunst, dat is me toch echt op het lief geschreven, hè. Op het lief, dan doe je dat hummen en zo en laat eens kijken hoe het stuit. Ha, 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 ha. Maar zonder gekheid, ik ben echt heel blij dat ik nu tegenwoordig voor dich werk. Want ik heb toch zo lang echt vastgezeten eigenlijk in dat bestaan waar ik eerst in leefde. Hè. Ik was een arm en hals en ik had geen centen maken en ik maakte er maar niks van. Ik lag maar op de bank. Hè. Ja, Heb ik echt, zat ik moervast in dat bestaan. ja, moer vast.